die hebben wol, hè. En sommige artiesten die zijn door de wol geverfd. Die hebben niet de eerste keer dat ze wauw, ja, dat komt dan even te boeten. Dat is Holland en Karin. Die gaan ik de checken en behandigen. En natuurlijk zeker weer hartstikke super. De hond komt op die rollen en Karin zijn op die. Ik ga de checken. Ik geur. Gewoon, natuurlijk. Karin ook weer net wie vullig, joh. Kussen. Oh, kussen. Oh, wat een prijze deze week. De zilveren buut. En dan nu een finale plaats bij het LVK. Daar ga ik met op de auto boren. Oh, wat leuk. Geweldig, het nummer 1 Limburg. Ja, ondanks dat ze vaker in de finale hebben gestaan, merk ik dat het toch weer een verrassing is. Dat is elke keer gezien. Het kan met mij zitten, dan kan het tegen zitten. Ja. Het is elk jaar, we zitten al zo'n 11 uur al helemaal aan de dunnen. En het is echt zo'n stressvolle dagen. Wie gaat zich voorbereiden op aanstaande vrijdag? Want het wordt kort dagen, Karin. Het wordt heel kort dag, dus we gaan heel goed nadenken. Wat gaan we eens aandoen? Wie gaan we de hoor doen? We moeten natuurlijk ook wat meenemen voor de proviant voor onderweg is en voor de hele avond. En wat we zo 1, 2, 3 invullen. En ik hoop dat we een hele geweldige avond hebben. En ook voor die andere finalisten die nog moeten komen. Toi, want het is keispannend. Tot slot, Roland, ik had het over vlaaien. Had ze toen al gehoopt dat ik in Weert hoor? Nee, maar ik heb wel een glaas champagne bij die klooster. Kijk aan, dan ga ik gauw naar binnen. Ja.